Yo mensen, Jeraske hier en welkom. Wow, yo, er zit iemand doorheen te schilderen, maar er zit er ook een in mijn rug. Dankjewel. Even die vent proberen te muten, man. Wacht even hoor. Snel klikken, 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 klikken. Oké, zijn gemute, klaar. Klaar, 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 klaar. Welkom bij natuurlijk weer een nieuw Modern Warfare 2 live compleetje hier op mijn kanaal Jeraske Gaming. En is dit nou een hacker of wat? Oké, het is geen hacker. Ik weet niet waarom ik misschoot. Ik dacht dat ik twee keer had aangeschoten, maar... blijkbaar ging die mis. Anyway, welkom bij weer een nieuwe Modern Warfare 2 live videootje natuurlijk. We gaan vandaag weer lekker snipen met de Beretta 50 kaliber. En we gaan even kijken wat wij ermee kunnen gaan doen. En ik hoop natuurlijk op een mooie, mooie score en... what the fuck? Serieus, vriend? Serieus, je gaat helemaal daar campen? Dat is wel echt een schitterende... campspot. Oh, hitmarker. Fucking hitmarker. Shit, man. Ik haat hitmarker zo hard, hè. Kut, ik heb geen granaten staan. Ik heb een tactical surgeon aan staan. Oepsie poepsie. Dat was niet de bedoeling. Hier zit er een achter het kistje. Oh, hij is al weggerend, joh. Oké, dankjewel. Even hardscope hoor, dat soort campers. Want die wil je natuurlijk niet dat ze kills krijgen. En er spelen niet zoveel snipers in het potje. Normaal gesproken, als je Modern Warfare 2 spot, kom je heel veel snipers tegen. Maar vandaag is het wel anders. En als die fans met een normaal wapen natuurlijk raken, dan ben je meteen de lul. Kijk maar. Ben je meteen de lul, man. Dus we spelen niet tegen snipers vandaag. Kut glas. Maar we spelen gewoon tegen normale mensen met normale wapens. En dat is wel eventjes iets anders natuurlijk. En oeh, de camper is weg hoor. Sowieso. Sukkel. Oh, wat? Ik wou jou niet killen met mijn secondary. Ik wou die andere vent killen met mijn secondary. Die vent wou ik killen met mijn secondary. Dankjewel. Zo, die had ik al een hitmarker geschoten. Dus dan maar even natuurlijk op de makkelijke manier. Want ik heb geen zin. Om er weer door gekild te worden. Dankjewel. Loopt er hier nog een. Snel, snel, spring, spring, spring. Loopt er hier nog een. Ik weet niet precies waar die zit. Maar daar. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Fucking hell, hij durft niet. Of toch wel, dankjewel. Het duurde even, maar ik kwam hoor. Zo, die knetter, man. Even tactical surgeon hier neergooien. Want we gaan wel lekker nu, maar we moeten natuurlijk nog even wat lekkerder gaan. Even mijn predator doen, we staan 12 van 3, man. Goeie score. Kom op, man. Kom aan, kom aan, kom aan. Geef mij minimaal 1 kill. Dankjewel, dat is mijn Harrier strike. Thank you very much. Mooie spamplek. Mooie spamplek. Zo'n mooie double kill dat is, jongen. Holy shit. Dat is epic als je dat soort shit haalt. Oh, ik kill de verkeerde. Ik kill... sorry. Sorry, meneer. Sorry. Holy shit, we gaan hard hier, jongen. Holy fuck. Er loopt er hier nog een. Uh-oh. Er loopt er nog een. Hij zit uit de camp, op die trap. Op die trap zit hij. Wacht, hij loopt eerst mijn wapen maar. Hij zit namelijk op die trap met tactical insertion. En alles erbij. Ik laat hem zitten, ik laat hem zitten. Oh shit, jongen, er kwam een UMP-event aanrennen. Oké, gooi eerst weer even die tactical insertion neer. Staat 20 om 4, man, dit gaat lekker. Even mijn Harrier strike ook ingooien. Dat ding dat kan natuurlijk ook nog wel wat kills maken. We moeten nog 10 kills. Dan hebben we natuurlijk dit potje gewonnen. Kut zo, dat is die UMP-vergozer weer. Schijt in die UMP-event, man, ik mag hem niet. Dankjewel. Oké, snel eventjes weer die tactical insertion neergooien. Oké, let's go. Komt die UMP-gozer weer aan? Ja hoor, die vent die komt de hele tijd naar me toe rennen, ouwe. Geniale shit. Kut zo, waarom miste ik die vent? Dat vond ik niet aardig. Kom eens terug dan. Ik lig hier te hardscopen, maat. Oh, wat? Wat? Wat doet die? Wat doet deze go... wat ben je ermee bezig, man? Waar de heck was die vent mee bezig? Even serieus. Ik heb bijna dit potje gewonnen. Als mijn Harrier Strike uit de lucht gaat... oh, nee. Harrier Strike, niet de laatste kill maken. Harrier Strike, stop met killen. Nee. Oh, kut. Mijn Harrier Strike moet echt even stoppen met killen. Oh, my god. Ik dacht, als mijn Harrier Strike nog niks killt... dan kan ik proberen een trickshot te maken. Maar mijn Harrier strijkt die killt de laatste persoon. Dus geen trickshot vandaag. Maar wel gewoon echt een heerlijk potje. We hebben echt mooie quickscopes gemaakt, jongens. Dus als jullie hebben genoten van dit potje, geef het dan natuurlijk een duimpje omhoog. We hebben nog heel snel gewonnen ook, volgens mij. Dus bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken. Tot de volgende keer maar weer. Bye bye, mensen.